De Stwarm en de Huddewien hebben vannacht en vanmorgen net vergutte problemen zwargen. De brandweer heeft zo'n 10 meldingen van Stwarm en wetterskeer kregen. Giet dan onder andere om omwaaide bjem. In Haans op de waterland en bij Holwert is het wetter hoe de kaaien heen streamt. In de meeste gevallen wie een vastvaardig maatregels naam om skeer terug vat te komen. Het ministerie gaat net in hege beroep in de vrijspraak van een 29-jarige man die de brand op een kelder in Ljouwert veroorzaken hebben zoen. Het ministerie eerst keer eerder een jaar celstraf omdat de brand door de man zijn gaskacheltje ontstien wijze zoen. De rechtbank vindt likwijls dat schuld net bewijst worden kan. Het ministerie luidt hem daarbij del. Ik ken vrees nog net we begonnen worden met de verbouw van de Lawei in Drachten. De werkzaamheden lezen naar verwachting stil ons de eind van deze maanden. De Rief van Arbitrage, die het oordelen had in het skil met bouwbedrijf van Norel, het meer tijd nodig om de zaken uit te zieken. Juni is nog droog, vannacht krijgen we ruim wetter. Het is 9 graden en de noordwestenwind is matig. Morgen bewolking, betiden ruim, het is een graad als 14 en de zuidwestenwind is matig en vrij krachtig.